Welkom beste kijkers bij de derde aflevering van de Orgels in Zeeland. We zijn op de weg naar Hengsdijk, waar wij de katholieke kerk gaan bekijken en het orgel gaan bespelen. Tot dan! Goedemorgen Jan. Goedemorgen, zeg, goed dat je er bent. Maar voordat je het orgel gaat bespelen, eerst een mooi interview over de kerk en de kerkdiensten met Jo. Die staat al. Natuurlijk. Ja, natuurlijk. Ja. Oké, zullen we? Ja. Nou, wij zijn hier gastvrij ontvangen door iemand die alles weet van de kerk en ook van de kerkdiensten. Met wie heb ik het genoegen? Met Jo de Kook. Jo, is deze kerk nog steeds in dienst van de katholieke diensten? Ja, die wordt nog regelmatig gebruikt voor vieringen, uitvaarten, weekendvieringen. We hebben een kapelfunctie. Dat betekent dus dat de weekendvieringen door de week zijn. Maar dat is dan bijvoorbeeld op maandagavond. Maar het is wel regelmatig nog. Jo, hoe kun je zien dat een katholieke kerk is? Er zijn natuurlijk allerlei ornamenten en zo. Vertel. Ja, dat kun je eigenlijk zien aan de vele opsmuk die er zit. Beelden, de godslam die continu brandt als de hosties aanwezig zijn in het tabernakel. Maar eigenlijk door de glazen loodramen, die zijn uniek voor deze kerk, zeg maar. Ja. We hebben hier dus inderdaad jaren geleden een stichting gevormd om het kerkgebouw te behouden voor Hengsdijk, omdat het dus een rijksmonument is, wat eigenlijk een beetje uniek is. Er zijn weinig van deze kerken. En wij voeren dus regelmatig actie om geld bij elkaar te krijgen voor het onderhoud van het gebouw. En welke acties zijn dat? Dat is bijvoorbeeld midden in de zomer hebben wij het met zomerfeest. En dan worden er dus spullen ingezameld in nieuwjaarsduur om dan te verkopen. Wij organiseren dan kraampjesmarkt in de straat. Een grote boekenmarkt, een enorme grote boekenmarkt hier in de kerk. Een van de grootste van Zeeland. Met al boeken in allerlei genres. En jonge boeken. Wij verkopen gewoon ieder jaar heel veel. Tussen kerstmis en oud en nieuw hebben wij hier een kerststallententoonstelling. Daar staat de kerk helemaal vol met kerststalletjes. En daar is gewoon enorm veel belangstelling voor. En die kerststallen die worden dus aangeleverd door mensen die een bijzondere kerststal hebben. Of door verzamelaars die komen helpen inrichten. Ja, er zijn natuurlijk in de katholieke kerk, zeker ook in Nederland en ook in Hengsdijk, een teruglopend aantal leden. Ja, het kerkbezoek, dat loopt overal terug. Dan moet ik niet onder stoelen op banken steken. De mensen die hier nog naar de kerk komen, dat zijn wat oudere mensen. Maar ja, goed, daar doe je het dan nog voor. Alhoewel er dus wel bijvoorbeeld uitvaartdiensten zijn waar nog wel veel jonge mensen naartoe komen. Nou Jo, hartstikke bedankt voor dit interview. En natuurlijk ook dat we deze kerk mogen gebruiken voor onze serie. En we zullen Tim eens aan het werk zetten, want die heeft er heel veel zin in om het kerkorgel van Hengsdijk te bespelen. Welkom beste kijkers hier aan het orgel van de katholieke kerk in Hengsdijk. Ik ga even kort demonstreren hoe dat dit relatief bijzondere orgel voor deze regio in elkaar zit. We hebben 2 klavieren. En het is een elektropneumatisch orgel. Dus in tegenstelling tot de afgelopen 2 orgels is er niks mechanisch aan de hele speeltafel. Alles is elektropneumatisch en daardoor speelt het ook relatief licht. Nou, op het nevenwerk hebben we een harmonische fluit. Een relatief bijzonder register. Het is een hele diepe, prachtige fluit. En dat is natuurlijk ook zeer geschikt voor liturgische improvisaties gedurende de vele sacramenten en riten die een katholieke dienst kent. Denk bijvoorbeeld aan de communie of het offertoire. Dat is ook meteen de reden waarom dat in veel katholieke kerken, waaronder deze, de organist het publiek inkijkt, de kerk inkijkt. Dat is om te kunnen zien wat er gaande is. En gaat eenmaal veel beter dan op zo'n klein schermpje hier bijvoorbeeld.
Nou, voor de rest, het hoofdwerk is niet heel veel bijzonders aan. Dat is eigenlijk gewoon een prestant 8 voet, een prestant 4 voet en een diepe bordon 16 voet en nog 1 8-voets fluit. En daaraan kunnen we ook meteen zien dat dit orgel echt geschikt is voor liturgisch gebruik en niet voor concertgebruik. We hebben geen hoge vulstem op het hele orgel niet. We hebben geen mixtuur, we hebben geen cornet. Het enige wat we hebben is een hele hoge kwint. En een octaaf op het nevenwerk. Voor de rest hebben we ook geen bazuin op het pedaal. We hebben alleen maar een subbas 16. Dan hebben we natuurlijk gewoon de standaard werktuigelijke registers ook nog. Dus de koppels, de klavierkoppeling en de pedaalkoppels. Maar dan hebben we ook nog iets speciaals. Namelijk een subkoppel en een superkoppel. En dat maakt eigenlijk van bijvoorbeeld die vloedharmoniek 8 voet. Als we die koppelen naar het hoofdwerk. Een koor. Als ik nu bijvoorbeeld de centrale C indruk. Speelt niet alleen de pijp van de centrale C. Maar ook die van de C een octaaf naar boven, het superkoppel, en de C van de octaaf naar beneden, het subkoppel. En daardoor geeft dit het orgel veel meer body. Want stel, we nemen nu gewoon een standaard fluitrecord van een 8 voet en een 4 voets fluit van het nevenwerk, krijgen we ineens dit geluid. Nou, dat was het dan. En ik hoop dat u al deze elementen ook terug zal zien in het volgende stuk wat ik ga spelen, namelijk de meditatie op Psalm 25 van Jan Noordzij.
Nou, dat was alweer de derde aflevering van de serie De Orgels van Zeeland. We hopen dat u genoten hebt en we hopen dat u ook de volgende aflevering weer zult bekijken. Ja, Tim, heel fijn hè, om het religieus erfgoed toe te lichten. Dank u wel. Ja, daar zijn we ook voor als regionale omroep. Dus een fijne avond nog.